Was ik een boekje met tante Lijze Lois? Die? Jensje zien wijn. Dit is nog een boekje van tante Tiff zelf, van vroeger. Teddy mij van Jensje rieden in de mooie blauwe wijn. Pukkie had de hele middag in de stoel te sliepen. Maar nou werd het hondje wekker en hij had de sliep goed uit. Hij wil extra graag eens rieden. Sjuch, daar zit er al de gut. Jensje vreeg het onder het schoon. Kan de bolrek nog bij? Puk zei, nee, dat wordt te vol, jong. Er is haast een plak voor mij. Jensje is wel eigenwijs, ja. De auto maakt nog op de bol. Teddy komt op Puk zien hollen. Sjuch, daar gaat het spul nog al. En is Jensje dan tevreden? Nee, want hij sjucht nog één gat. De hekking krijgt een koekje lezen. Pukkie, jong, hoe ligt het dat? Daar heb je het spul te gliertje. Teddy valt al uit de wijn. Pukkie had hem 1, 2, 3 gauw weer in de Caroline. Maar er valt de auto echt nog uit de volle karrewijn. Pukkie wil onderin blijven. Hij sjouwt Jensje alles naar. Sjuch die bal der nagers vlingen. Jensje, jong, dat gaat te rap. Gelukkig kan Puk heel goed vangen. Is het hondje nou net krap? Maar oh jee, daar valt het koekje. Pukkie denkt, dat lijkt het best. En hij had al gauw het lekkers in zijn mondje vast. Hap, dacht Puk. Voort is het koekje. Hoe kan het nou zo hut? Jensje denkt, waar is er bedarren? Pukkie giezelt bij de stut. Jensje denkt, het zit in de karre. Die mat leeg, dat is wel wis. Maar het koekje is net te vinden. Weet je waar het koekje is? Waar had het koekje op eten? Hondje? Hap, zei het hondje. Nee, net meer. Zat boekjes uit. Klaar.